Eres tú alguien sin igual, una luz que brilla en oscuridad. De ambassadeur van Copenhagen heeft zijn functie neergelegd. De troubadour van Aruba heeft zijn laatste lied gezongen. Edward Alex Stoppenberg is na een langmoedige en eerlijke strijd gaan rusten. Umata Grandi Akar. De afgelopen dagen hebben we 1001 verhalen en anekdotes gehoord. Iedereen had of heeft wel een mooi verhaal te vertellen over onze oom. Hij was de zoon, broer, neef en oom van iedereen. Soms met een bemoedigend woord, een advies of een schouderklop. Voor anderen weer was hij een motivator, een luisterend oor, of zelfs een gulle gever. En zijn humor. Iedereen is het eens over het feit dat hij de meeste kwaadjongen was van We kunnen dus stellen dat toen Etty Slecht heel erg fijn schreef. Hij was de vuurtoren van Amsterdam. En iedereen die in zijn licht stond, voelde zich gezien en gehoord. Ja, heel veel mooie verhalen hebben we gehoord. Maar op Etty's leven kennen we nog een hoofdstuk. Een hoofdstuk waarin wij zijn neven en nichten in voorkomen. Ik vraag nu al mijn neven en nichten op te gaan staan. Alle neven en nichten op te gaan staan. Ik vraag ook al hun kinderen op te gaan staan. Kom erbij, Chante, kom allemaal. Ook de neven en nichten die vandaag hier niet zijn en meevolgen via de stream. Sta op. Lo he anhelado, eres tú. Tú sí eres mi amigo de verdad. Amistad, otra parte, lealtad. Confianza, otro yo, dignidad. Gracias al cielo por tener un buen amigo